Nou, dit jaar zijn we eigenlijk begonnen met de organisatie naar het toewerken naar het 100-jarige bestaan van de voetbalvereniging Steen. Opgericht in 1929 en in 2029 dan bestaan we 100 jaar. En eigenlijk zijn we nu van plan om elk jaar op 5 mei een activiteit te organiseren. En dit jaar is het eigenlijk de beurt aan Angelo Boonman. En hij spreekt namens de stichting Stop Schelden met Kanker. En wij vinden dat een zeer belangrijk onderwerp. En vandaar ook dat we deze avond hebben georganiseerd. En eigenlijk gaan we elk jaar nu een dergelijke activiteit organiseren. Welkom, mijn naam is Angelo en ik ga jullie meenemen in mijn wereldje. Daar ga ik een presentatie over geven. Dus ik ga vertellen wat ik doe als hobby, wat voor mij inmiddels werk is geworden. En ik ga jullie meenemen wat ik daarna allemaal een beetje heb meegemaakt. Wij zijn uitgenodigd met onze stichting Stop Schelden met KK om hier presentaties te verzorgen aan de jeugdleden. Omdat Steen ook heeft gevonden van ja, wij willen dit maatschappelijke probleem aanpakken. En wij willen laten zien dat wij een veilige sportomgeving zijn. En vinden niet dat er op en rondom het sportcomplex van VV Steen ruimte is om te schelden met het woord kanker. En jullie zien, dat is het shirt van Ronaldo. Dat is natuurlijk voor mij als voetballiefhebber super mooi om te hebben. En daar ben ik dan ook trots op. Dat wij bij deze wedstrijd aanwezig waren en die wedstrijd tot een goed eind hebben kunnen brengen. Want dat is uiteindelijk wel de droom. Op het moment dat je start als scheidsrechter en je wordt later assistent scheidsrechter, hoop je daarmee zo ver mogelijk te komen. En je weet nooit waar je plafond ligt. Ik doe dit omdat ik mijn eigen verhaal vertel. Waarin ik eerst begon met de presentaties, waarin ik vertel wat ik bij het betaald voetbal allemaal doe. Ik ben assistent betaald voetbal en heb daar heel veel in meegemaakt. Daar neem ik ze ook in mee. Ik laat ze ook beelden zien van mooie wedstrijden waar ik allemaal bij betrokken ben. En daarna maak ik de schakeling van wat ik ook heb meegemaakt. Want sportief heb ik het mooist haalbare voor mijzelf meegemaakt. Ik was onderdeel van het scheidsrechterteam bij de Champions League finale. Maar binnen 1 maand bij thuiskomst veranderde dat allemaal. En ja, werd mijn zoon ernstig ziek. En dat vertel ik ook aan de jongens. En hij kreeg de diagnose kanker op 8-jarige leeftijd. Ja, iets wat ons natuurlijk enorm heeft geraakt en wat elke keer weer verschrikkelijk pijn doet op het moment dat je daaraan denkt en over spreekt. En dat is iets wat ik ze meegeef. Dus in de presentatie neem ik ze ook mee in dat traject. Dus hoe mooi het voetbal allemaal kan zijn en wat je allemaal meemaakt. En daarnaast neem ik ze mee in wat wij privé hebben meegemaakt. Ja, waarbij hij op 8-jarige leeftijd ziek werd. Ze hebben een heel groot gedeelte van de tumor weg kunnen halen. Ongeveer 90%. 10% zat verweven met gezond hersenweefsel. Konden ze niet bij. Het belangrijkste voor ons, hij leeft. Hij kwam terug op de kamer, wij konden hem vasthouden en na een tijdje kon hij ook weer beginnen praten, want zijn spraak was weg. Na allerlei operaties en behandelingen en noem maar op, ja, is hij helaas overleden op 18-jarige leeftijd. Ja. We vinden het heel belangrijk omdat we in het dagelijks taalgebruik het woord steeds meer tegenkomen. En we willen eigenlijk heel graag dat het vooral op de voetbalvelden, maar ook op de schoolpleinen stopt. Als assistent scheidsrechter op topniveau sta ik altijd op scherp. Niet zomaar een spel, maar een keiharde strijd om te winnen. Beslissingen nemen in een split second. Ook langs de lijn is het keihard. Kankerleier! Kankerscheids! Kankerscheids. Kankerzieke goal. Kanker, dat was ook het oordeel van de arts toen mijn zoon Devano de uitslag kreeg. Kanker. Waarom nou net dat woord? En gelukkig dat Devano nog onderdeel is van deze video. Voor mij, want daar ben ik heel trots op. Hier is hij nog. En ik had hem dolgraag hiermee naar binnen kunnen nemen, zodat jullie met hem kennis kunnen maken en vragen kunnen stellen. Hoe het is om ziek te zijn. Maar helaas kan dat niet meer. Ja, ik moet zeggen dat op het moment dat wij onze presentatie doen, als ik het vertel tegen de jongeren,
ja, dat het op een gegeven moment binnenkomt. Want ik neem ze mee in dat verhaal. Daarnaast vraag ik ze ook, van, ja, wie hoort wel eens dat iemand het woordje kanker gebruikt in het taalgebruik. Steekt eigenlijk 100% de hand omhoog. En op het moment dat je vraagt, ja, maar wie hoort het nu bijna dagelijks? Ja, is nog altijd zo'n 95 tot 98% die de hand omhoog steekt. Dus blijkt dat het echt wel een probleem is. Wat de jongeren steeds normaler vinden, het lijkt wel sociaal geaccepteerd. Is dat iets waar wij van vinden, nee, wij willen dit in de hal toeroepen. Wij willen ook uitleggen waarom dit dus absoluut niet normaal gevonden mag worden en waarom we dit moeten veranderen. Hij gaat niet lang last ervan hebben. Met andere woorden, waar maak jij je druk om? Je gaat toch dood binnenkort. Maar dat is eigenlijk wat er staat. Hij gaat er niet lang last van hebben. Dat is dus wat of de Vaan ook te horen krijgt op het moment dat hij een interview doet en zegt: waarom moeten wij het woord kanker gebruiken? Ik heb het en ik wil erover vertellen. Ik wil jullie laten ervaren wat het is op het moment dat je het hebt. Jullie kunnen vragen stellen aan mij. Als reactie, deze comment. Waar maak je je druk op? Het is voor mij ook altijd nog mooi om op dit soort complexen natuurlijk te komen. Hier is mijn carrière gestart als scheidsrechter. Toen nog heel jong, geen idee wat of daaruit voort kon komen. En hoe mooi is het dat je hier nu weer staat met de weg die ik bewandeld heb, van VV Steen zomaar naar Lissabon bij een Champions League finale. Dus dan wil ik jullie bedanken voor jullie aandacht. Dank jullie wel. De andere activiteiten die gaan we eigenlijk elk jaar in overleg met de leden organiseren. Dus het is ook de bedoeling dat wij een ideeënbus gaan oprichten. En eigenlijk is de bedoeling dat elk lid van jong tot oud meedoet aan het 100-jarige bestaan. En het is een heel interactief programma waar elk jaar iets moois georganiseerd gaat worden.